Hoi, ik ben Ilona. In deze video wil ik heel even kort uitleggen dat ik kijk hoe ik de komende tijd met video opnemen zit. Ik ben vanochtend naar de huisarts gegaan. Ik had vorige week heel erg last van mijn rechterarm. En ik kreeg allemaal bultjes, blaren in mijn rechterhand. Ook alleen in mijn rechterhand. Nu blijkt dus dat ik gordelroos heb. Het is echt heel pijnlijk. Dat moet ik echt meegeven. Hij zei ook dat het bij mij erg extreem is voor mijn leeftijd ook. Ik heb ook bloedblaren en ik heb ook echt al een aantal nachten gewoon niet goed kunnen slapen. Ik heb er ook de hele tijd last van. Dus ik denk dat ik nu een beetje, ook maar echt een heel klein beetje een idee heb hoe het is om chronische pijn te hebben. Want laten we eerlijk zijn, als het goed is gaat dit bij mij over. In geval van chronische pijn is dat natuurlijk niet zo. In ieder geval niet zo te sprake dat dat heel snel over zal gaan. En het zuigt heel veel energie van je. Want je bent de hele tijd mee bezig. Ik slaap gewoon, zoals ik aangeef, heel slecht. Ik heb nog, ze zijn er vandaag nog, de oppashondjes. Wat natuurlijk hartstikke leuk is. Maar niet als je blaren in je rechterhand hebt. En je rechterarm gewoon. Ja, als je die maar niet wil belasten omdat het gewoon te pijnlijk is. Dan wordt het best moeizaam. En ik voelde me gewoon niet lekker. Het zuigt gewoon heel veel energie als je de hele tijd pijn voelt. Maar goed, ik ben er naartoe gegaan. Ik heb nu van die blarenpleisters voor over de blaren. Dat mocht ik er overheen doen. Dus ik hoop dat dat een beetje meer helpt. Zodat ook als ik ergens iets pak of vasthoud, dat het gewoon minder pijnlijk zal zijn. En het is gewoon afwachten hoe dat gaat en hoe het nu zich ontwikkelt. En ik heb natuurlijk gekeken wat dit te zeggen heeft, want ja, dat hoort er ook bij. Zeker als je lichaam iets aangeeft. Ik heb het ook opgezocht bij Louise Hay en dat klopt ook helemaal. Zij geeft ook betekenissen aan bij bepaalde situaties, ook van gordelroos. Ik heb natuurlijk best wel de laatste periode, komt er veel omhoog, ook door de dood van mijn oom. En het afscheid, natuurlijk ook met de rest van de familie. Er is nog iets wat deze week echt afgehandeld moet worden en daar zie ik gewoon tegenop. Dus het verbaast me aan de ene kant ook helemaal niet dat dat nu gebeurt. Ik zou heel blij zijn als dat in ieder geval geregeld is. En dan hoop ik ook dat dit weer rustiger zal worden. Ik moet het gewoon even rustig aan doen, dus we gaan het gewoon even zien. Ik wil in ieder geval even naar de energie van Nederland kijken. We hebben natuurlijk dat gedoe met Derksen gehad. Voor mij is dat gewoon echt afleiding. Want het is op zich zo'n extreem verhaal of het nu waar is of niet. En iedereen dook er bovenop. En we hadden net dat er van D66 allerlei dingen naar buiten kwamen. Ook over Alexander Pechtold. En in één keer was dat nu weer aan de zijkant geschoven. Dus voor mijn gevoel is dat ook echt afleiding. Maar ik zag vanochtend het artikel van nu.nl, wat ik ook gedeeld heb op Telegram, dat het ook juist leidt tot gesprekken. Van wat wil je, als je dit soort dingen zegt, hoe kan daar op een goede manier mee omgegaan worden? Want of het verhaal nu waar is of niet, als iemand bewusteloos is, maakt niet uit of het een man of een vrouw is en wat daarvoor gebeurd is, dan laat je die persoon met rust. Daar doe je niets mee, want je hebt gewoon geen toestemming. Als iemand ook nee zegt of niet wil, dan laat je die persoon ook. Dan doe je daar niet iets mee. Dan moet je daar zeker niet lacherig rare verhalen over gaan vertellen. Los van wat ik al aangeef of het waar is of niet. Dus dat ik vind dat wel een heel belangrijk punt. Want dat is ook een beetje in een bepaalde sfeer. Waar mensen dan niet zo goed mee weten hoe ze ermee om moeten gaan. Er worden soms best wel rare opmerkingen gemaakt. En dat mag ook wel een beetje bekeken worden. Van sommige opmerkingen kunnen echt niet. Nou moet ik zeggen, ik heb zelf ook niet altijd een heel politiek correcte humor. Dus wat dat betreft is het altijd heel moeilijk om aan te geven wat wel en wat niet kan. Maar in dit geval, in dit verhaal over Derksen, vond ik echt wel dat het heel duidelijk was dat dit nou niet iets is om naar buiten te gaan brengen of om te gaan vertellen. Het was gewoon iets raars en ook hoe erop gereageerd werd. Hoewel ik kan me ook voorstellen als mensen niet weten hoe ze erop moeten reageren. Dat soms wordt het weggelachen. Dat is in mijn familie eigenlijk ook zo. Als er iets ongemakkelijks naar buiten wordt gebracht, gaan mensen er grapjes over maken. Van Maar dat is alleen maar omdat mensen ongemakkelijk zijn. Maar dat wil niet zeggen dat het nu wel tijd wordt dat we naar dat soort dingen gaan kijken. En op een normale manier. En dat we ook naar de ongemakkelijke dingen gaan kijken. En ook de ongemakkelijke dingen gaan bespreken. Want laten we eerlijk zijn, over de kinderen, die dingen die nog naar buiten moeten komen, zeker voor een heleboel mensen, dat zal heel ongemakkelijk zijn. En toch zal dat besproken moeten worden. Dus toch zal die waarheid naar buiten moeten komen. Dus ik zie dit eigenlijk meer als een soort begin van dat we ook de ongemakkelijke dingen gaan bespreken en niet gaan weglachen.
Dat is zo belangrijk. Dat we het ook serieus gaan nemen en er serieus naar kijken. Maar goed, ik ga naar Nederland kijken wat de energie is. Oh kijk, ik heb het oordeel. Dat viel er eigenlijk al een beetje uit. Dus de bovenste kaart is het oordeel. Dat is interessant. We hebben zwaarden 9. We hebben staven 4. We hebben bekers 9. Dus we hebben 2 negens. En we hebben de geliefde. En staven 2. Dus dit is wel interessant, het oordeel. We zijn dus eigenlijk met een evaluatie bezig. En ik denk dat we in Nederland dat ook bezig zijn, wat ik net ook al vertelde, met bepaalde dingen, bepaalde onderwerpen. Dat we daar steeds meer naar gaan kijken. En dat we ook bepaalde onderwerpen, zoals grensoverschrijdend gedrag, dat we dat gaan bespreken. Dat dat naar buiten komt, ook met betrekking tot die politieke partijen. In de showbiz, gewoon overal moet dat naar buiten komen. Dat dat gedrag niet meer getolereerd wordt, dat erover gesproken wordt. Voor mijn gevoel is dit eigenlijk ook een opstap, ook een reiniging naar andere dingen, wat ik net al aangaf. En op dit moment veroorzaakt het ook veel stress. Er is volgens mij ook veel stress in Nederland sowieso, omdat het is een beetje zo'n, waar gaan we nu heen? En dat is ook wel dat is ook wel te merken in, denk ik, ook de wakkere wereld, zo gezegd, de wakkere media. Dat je nu echt wel die tweesplitsing, de mensen die echt op een positieve tijdlijn zitten. En je ziet ook steeds meer mensen ook dat toch ook weer naar die negatieve tijdlijn. Van nee, maar dit komt er doorheen, dat komt er doorheen. Ik merk het ook aan berichten die naar mij toegestuurd worden. Dat ik denk, maar dit heb ik toch eigenlijk al een keer behandeld. Dat mensen dat toch nog een keertje toesturen. En dat ik denk, er is toch heel veel angst en onzekerheid. Natuurlijk ook met de prijzen, met alles wat er nu weer gebeurt. Ze gooien nu weer wat dingen over gezondheid naar buiten. Dat er weer een nieuwe variant komt. Het is een beetje, die angstsfeer hangt er nog. Van waar gaan we naartoe? Waar gaat het heen? En toch zit er ook en dit is ook wel heel bijzonder, komt er ook weer een nieuwe energie in. Dit is de bekers van 9, dat is eigenlijk een soort wenskaart. Dus voor mijn gevoel gaan mensen nu ook steeds meer doorpakken van maar oké, al zou een deel in Nederland wel die digitale idee gaan aanschaffen of wat dan ook. We gaan gewoon een andere maatschappij creëren. We gaan gewoon een andere kant op. We gaan voor onszelf zorgen. We gaan meer lokaal. We gaan initiatieven opstarten. Dat voel ik ook steeds meer. Dus er komt steeds meer een soort, denk ik, ook toch wel weer die tweedeling aan. En dat is ook wel heel bijzonder, want we hebben hier eigenlijk staven 2 en de geliefde, wat eigenlijk ook voor de 2 staan. Je hebt natuurlijk de man en de vrouw. En het staat ook voor, als ik het goed heb, voor tweelingen. Dus het sterrenbeeld. Het gaat ook om de balans in balans brengen. Dus de balans is er nog niet. En we kunnen juist, hoe meer wij vanuit ons hart gaan kiezen, hoe meer wij vanuit ons hart gaan luisteren, als we dat gaan volgen. En ik denk ook dat we dat steeds meer gaan doen, ook in Nederland. Meer en meer mensen worden er toch wakker door. Dat is mijn gevoel daarbij. Of gaan in ieder geval, merken ze dat er iets niet klopt en gaan hun eigen weg vinden. En hoe meer mensen dat gaan doen vanuit hun hart leven, hoe meer we uit die tussenfase komen waar we nu toch nog een beetje in zitten. Dan stappen we uit die tussenfase en merk je toch dat er wel een soort tweedeling gaat plaatsvinden. Dat gevoel heb ik nu eigenlijk al. Je hebt mensen die rustig aan toch wat wakker worden, maar je hebt ook mensen die juist steeds sterker in hun bubbel blijven zitten en echt niets willen horen over allerlei dingen. En juist meer zich vasthouden aan wat ze kennen. Dus dat is wel interessant om te zien. Dus ik denk dat we steeds meer een tweedeling gaan ervaren, ook in Nederland. Dan wil ik ook even naar België kijken. De energie van België. Kijken. Het gaat nog niet helemaal ideaal. Er vliegt er daar eentje uit. Kijk, bekers 9, ook voor België. Dat is op zich wel een heel gunstige kaart. Het gaat nog niet helemaal ideaal, maar met de pleisters is het al beter dan daarvoor. Bekers 4, dat is dus de centrale kaart. In het verleden staven 3. Onder de centrale kaart bekers 10. En staven 2, dat is bijzonder. Dan hebben we dus dezelfde kaarten en weer een balanskaart. 6 van pentagrammen. Dat is heel apart dat we eigenlijk voor de nabije toekomst, de toekomst voor België, eigenlijk eenzelfde soort kaarten hebben als in Nederland. Dit is namelijk ook om balans te brengen en dan kun je uit die positie komen dat je een beetje apathisch bent, dat er niet echt gekozen wordt. Dus daar gaat ook België naartoe, zeker ook met deze energie. Dat is ook dat ze meer initiatieven gaan tonen, maar in België
Nou, dat is wel bijzonder. Zijn er heel veel mensen meer ontevreden. Die beginnen eigenlijk meer voor zich uit te spreken. In Nederland voelde ik meer nog die hele angst van wat gaat komen. In Nederland, tenminste in België, voel ik meer die frustratie met wat er gaande is. En dan komen ze weer met dit en dan komen ze weer met dat. Ik voel bijna een soort uitputting en zo'n frustratie. En ook een duidelijke nee. Dus ik heb het idee dat de Belgen wat pittiger gaan worden. Van nee, dit tot hier en niet verder. We hebben eigenlijk een beetje genoeg gehad van dit gehele geheel. Dat is het gevoel wat ik hier krijg. En ook weer dat balans vinden. Dat is zo belangrijk. Vanuit het hart gaan kiezen. Want dat is daar deze balanskaart in zekere zin ook voor. Het is ook een 6. Net als de geliefde. De geliefde is alleen een grote arcana-kaart. Dus dat is meer een diepgaande proces. Maar de 6 van pentagrammen heeft ook met de balans te maken. Dan zie je ook het weegschaaltje in balans brengen. En het 2 is natuurlijk ook dat in balans brengen, maar dan dat je keuzes gaat maken. Dus ook in België denk ik zelfs dat er nog wat hardere keuzes gemaakt gaan worden. Dus dat is wel interessant. Dan wil ik ook nog even naar de energie van Duitsland kijken. Even kijken. Duitsland. Even kijken. Hebben we staven 4. Dat is interessant. We hebben het zwaard, de 3 als centrale kaart. We hebben de toren in het verleden. De dood onder de centrale kaart. En voor de toekomst hebben we zwaarde 5. Dat is een pittige. En de zon. Oh, kijk. Dus daarin is ook weer meer mensen trekken naar elkaar toe. Dus meer gelijkgestemden die elkaar vinden. Dus aan de ene kant is er weer meer bij elkaar komen. En aan de andere kant is er weer die pijn, die oude pijn. Dat een heleboel mensen ook nog in hun oude stukken blijven. Niet op een andere manier in hun leven willen blijven staan. Heel erg sterk vasthouden aan wat ze kennen. In het verleden is er al heel veel in elkaar gestort. Maar ze zitten nu in het proces, zeg maar de dood, dat dingen echt gaan afsterven. Dus wat er nu gaande is, loopt echt ten einde in Duitsland. En dan komt er ook een nieuw begin. Het is een heel diepgaand. Het is ook een grote arcana-kaart. Gaat altijd heel diep. En de dood gaat echt over het eindigen van dingen. Maar ook hier voel ik weer een beetje zo'n tweedeling. Dus juist mensen die bij elkaar komen, die begrijpen wat er aan de hand is. En juist dat daardoor meer verbinding zoeken en juist meer mensen bij elkaar, zoals ik aangeef. Dit is echt zo'n kaart om bij elkaar te komen, maar dat er de initiatieven worden opgestart, dat er gewoon veel meer kracht wordt ondergezet van ja, we gaan iets nieuws neerzetten. En dan voel ik dus die pijn van die mensen die niet vooruitkomen, die vast blijven houden, die in die oude pijn blijven zitten, op een hele oude manier reageren. En dat zal je ook de komende tijd nog zien. Dat blijft een soort grimmige sfeer. Ik denk ook dat een heleboel mensen, ook wat ik al eerder heb aangegeven met Duitsland, die blijven nog in die oude patronen hangen van ja, we moeten die dingen op hebben, we moeten dit doen, we moeten die regels volgen. En dat is heel grimmig, want dat zijn eigenlijk de burgers onderling die voor deze grimmige sfeer zorgen. Maar de zon begint daar wel in te schijnen. Dus er komt steeds meer opening dat deze grimmige sfeer gaat wegtrekken en dat er echt een blauwe lucht aankomt. Maar dat heeft tijd nodig. En dit kan ook weer met kinderen te maken hebben, dat er dingen naar boven komen met kinderen, waardoor mensen misschien ook weer wakkerder gaan worden. Maar er zitten hier nog wel heel veel mensen echt vast in die hele oude systemen, in die hele oude pijn. Dat voel ik ook echt. Dus dat is Duitsland. Ik wil het hier graag bij laten en hopelijk tot de volgende video.